Deze week in Lembourgeois, feestelijke opening Filmhuis Lumière en internationale chefkoks op BBB Folie Culinaire. Met de verhuizing naar dit pand is het Filmhuis de Lumière waarschijnlijk het chicste filmhuis, niet alleen van Limburg, maar van heel Nederland. Het hele weekend is er de feestelijke opening en vanavond is dat met filmactrice Hadewig Minnes. De openingsfilm in de nieuwe Lumière was Toni Erdmann, een succesvolle Duitse film met een bijrol voor Hadewig Minnes. Bij deze officieel geopend. Dit was al bijna een half jaar geleden volgens mij dat we het over dezelfde film hadden, maar toen bij de première in Cannes. Ja. En nu hier bij de opening van Lumière. Toen was de verwachting dat hij echt, misschien wel de Gouden Palm zou winnen. Ja, zeker wel. Ja. Hij had de hoogste score aan punten in de filmgeschiedenis ooit. Ja. Dus ja, dan heb je wel wat verwachtingen, maar ja... Dan zie ik maar weer, het is ook allemaal betrekkelijk. Maar goed, als in een jury ook Vanessa Paradis zit, die volgens mij niet heel veel met film te maken heeft, dan... Franse zangeres. Een Franse zangeres, dan... Ja, god, het maakt ook niet zo heel veel uit. Het gaat erom dat de film is zo goed ontvangen, mensen vinden hem zo geweldig. En ja, daar gaat het om, toch? En de critici ook, het heeft de filmcritici-prijs gewonnen, dus dat is natuurlijk wel te gek. Ja. Heeft het jou daarna nog weer nieuwe dingen gebracht? Nou, een Duitse agent bijvoorbeeld. Dus dat is natuurlijk niet niks. Tenminste, vind ik. Ja, zeker. En, zeker. Dus ik zal ook meer in Duitsland gaan werken. En dat vind ik wel geweldig. Ja. En je hebt volgens mij van de zomer ook nog in Hongarije gedaan. Ja, heel lang in Budapest. Ja. En dan 5 dagen filmen, 2 dagen thuis, 5 dagen filmen. En dan de kinderen ook daar. Ja. En ja, dat was echt een geweldig avontuur. Ja. En wanneer komt die film dan uit? Dat is een serie en die komt, ik denk in februari komt die uit. Okay. Ja. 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 En de Lumière hier, wat vind je daarvan? Ja, ik vind het echt zo'n ongelooflijk prachtig gebouw. En wat ik heel tof vind is dat ze, daar kun je misschien even filmen ook, dat ze dus filmlicht hebben gebruikt. Dus die lichten die daar hangen, dat zijn echt lichten die ook voor de belichting worden gebruikt. En die lichten daar, dus dat is natuurlijk ontzettend leuk dat ze dat allemaal gecombineerd hebben. Nou, je ziet nog oude materialen van toen, waar ik heel erg van hou, dat industriële. En dat je nog de ruige stenen en dat je die ruigte nog heel erg voelt. En dat in combinatie, ik vind het heel mooi, want het is wel industrieel, maar wel gezellig en warm, snap je? Want soms dan kunnen dingen te kil zijn of dan denk je, oh, het is te druk of zo. Maar ik vind dat het precies in harmonie is, dus dat vind ik wel geweldig, ja. In ieder geval is het iets waar Maastricht zich niet voor hoeft te schamen. Huh? Zeker niet. Nee, zeker niet. Ik denk dat de Lumière nog beter gaat lopen, want het liep altijd al heel goed natuurlijk. Ja. En het is een prachtige plek. Ik vind het ook leuk dat het bassin hier, dat er steeds meer leven in komt. En ik ben wel heel trots. Toch een beetje Maastricht. Toch een beetje Maastrichts. Helemaal Maastrichts. Die zit zij de vogel af, jong. Volgens mij is dat de nieuwe manier van naar de film gaan. Van, je gaat naar een mooie film, maar je gaat ook van tevoren wat drinken of misschien zelfs wat eten of daarna nog wat borrelen. Het is een avond uit, niet meer alleen de film. Ik zou zelfs zeggen een totaalbeleving. Ja, zoals dat heet tegenwoordig. Ja, zoals dat tegenwoordig heet. Het is wel belangrijk. Wij hebben als filmtheater, als filmhuis, hebben we heel lang geworsteld met het feit dat we niet verder konden doorgroeien op die plek. En we hebben toch echt vastgesteld dat op andere plekken in Nederland dat die combinatie tussen restaurant, café en film, dat het heel erg goed werkte. En voor ons is dat ook een noodzaak geworden om overeind te blijven, zeg maar. Dus het is niet alleen maar omdat we dit leuk vinden, maar we hebben het ook nodig. Want anders is het niet op te brengen, is de begroting niet rond te krijgen met alleen maar filmvertoning? Wij doen veel meer dan alleen maar films vertonen. Hè. Wij ontvangen 5000 scholieren per jaar, wij organiseren kleine festivals, specials. En dat zorgt voor de meerwaarde van een filmhuis. En dat is best wel arbeidsintensief. We vinden het heel belangrijk om dat te blijven doen.
We bestaan deze week 40 jaar en dat is ook iets wat in de traditie van het filmhuis past. En dat is waar we op willen blijven inzetten, ook op deze plek. Dus we zijn nu wel in een groter jasje, maar dat wil niet zeggen dat we hier gaan inzetten op heel veel meer bezoekers. Die zullen misschien vanzelf wel komen. Maar deze locatie geeft ons veel meer de mogelijkheid om interessantere programma's te maken, meer speciale programmering, meer festivals, dat soort zaken. En dan is zo'n restaurant erbij is, ja, een tweede verdienmodel in feite. Zo zou je het kunnen noemen, ja. De horeca-vakbeurs BBB in MEC Maastricht onderging dit jaar een ware metamorfose en werd onderverdeeld in 4 zogeheten belevingswerelden. In het gedeelte met de naam Folie Culinaire waren er allerlei demonstraties en proeverijen en toonden een aantal gerenommeerde internationale chefs hun kwaliteiten. On a annoncé ici, c'est le chef avec 3 étoiles sur 10 mètres carrés. C'est vrai que la cuisine est très petite. Le restaurant fait 120 mètres carrés, tout le restaurant. Et donc on a ouvert le restaurant il y a maintenant 16 ans. Oui. Et c'est vrai que quand on était au début, on était simplement 2 en cuisine et 2 en salle, avec Chris, mon associé, une personne, et ensuite une personne en plus, une en plus, une en plus. Et maintenant, au total, on est 15 à travailler dans tout le restaurant, dans 120 mètres carrés, plus 25 clients. Oui. Donc l'endroit, 25 clients, midi et soir, non, c'est pas beaucoup. Mais justement, ça nous oblige à réfléchir et à travailler avec la tête. Ouais. C'est quelque chose d'extrêmement positif. En fait, je trouve que la contrainte dans notre métier, nous oblige à trouver, à créer, à être créatif en cuisine, à être créatif dans le restaurant. Parce qu'on n'a pas de financier, pas de partenaire financier. Donc au niveau du matériel, à chaque fois que je vais faire un achat, je réfléchis avant d'acheter. Est-ce que vraiment j'ai besoin d'une machine sous vide? Bon, ça va coûter X euros. Est-ce que ça va être utile? Est-ce qu'au niveau de la vaisselle, au niveau des assiettes? Ah ben non, j'ai pas assez d'argent, donc priorité peut-être à la qualité du pain ou priorité à... Donc ça nous oblige à réfléchir et c'est quelque chose d'extrêmement positif. Et c'est où votre restaurant? Et le restaurant est à Paris, donc rue Beethoven, dans le Quel arrondissement? 16e arrondissement, juste en face la Tour Eiffel. Ah oui. Et le restaurant est ouvert du mardi au vendredi. C'est fermé samedi, dimanche, lundi. Samedi fermé aussi? Oui, 3 jours par semaine. On a privilégié la qualité de vie. Ah oui. Ouais, C'est intéressant. très intéressant. Ouais. Et donc les clients font l'effort de venir nous voir du mardi au vendredi. Alors, C'est très rester petit, c'est bien aussi. C'est également très bien de rester petit. Je pense que c'est quelque chose de... On n'a pas le stress le matin quand on se lève. On peut s'exprimer également. Je veux dire, Et justement, ces sources de création, c'est quelque chose de très positif. You came specially for this fair to Europe? Or? Yes, I came from the invitation of Culinary Saisonnier, and I'm pleased to be here to share my experience. And you have 3 restaurants, 2 in Colombia and 1 in Miami. Miami, yes. Yeah. I have El Cielo in Medellin, Bogotá, and Miami. Yeah. I opened it 9 years ago, the first one in Medellin, 5 years ago Bogotá, and 1 year ago Miami. Yeah. And what is the style of your kitchen? My cooking style, it's all about Colombian ingredients and making new dishes about them in unique menus, in tasty menus. Yeah. And in fact, you work with victims of the war in your restaurant. Yes, we have a foundation in which we teach wounded soldiers and ex-guerrillas cooking, and through cooking we teach them non-violence, and they work together. So in El Cielo we have dead mutilated soldiers by landmines and ex-guerrillas that were dead enemies, and now they are colleagues. So the Nobel Prize had to go to you, man. No. It's the whole country. I think the whole country deserves it because we have been in war for 50 years, and there's a lot of pain in the past. So I think it's time for a new era of Colombia. Uitzonderlijk aan deze
chef dat hij met een buitengewone creativiteit naar zijn gerechten kijkt. Comment ça va avec la gastronomie à Paris? Parce qu'avec le tourisme, c'est un peu moins les derniers mois, je pense. Bah écoutez, Paris, ça a toujours été la destination et la ville de la gastronomie pour moi mondiale. Au niveau des cultures et de tous les chefs qui débarquent à Paris et qui sont de Paris, je pense qu'il y a une belle émotion. Il y a beaucoup de nouveaux chefs qui sont là et il y a la nouvelle génération qui est là. Et nous on est là, donc on fait au mieux. Voilà, on fait au mieux. Ça bouge. Ça bouge, il faut que ça bouge. Et qu'est-ce que vous avez préparé ici? Donc aujourd'hui, j'ai réalisé un plat que je faisais au restaurant. Donc c'est un œuf à base de pommes de terre et de vanille. Voilà, avec une tuile à base de truffe. Donc on garde les œufs avec de la truffe, on cuit les jaunes d'œufs à basse température pour avoir une texture idéale. Et voilà. Bonne pour la santé. Oui, bah oui, c'est bio. On travaille avec beaucoup de produits biologiques, notamment les œufs. Je pense que c'est important, c'est une belle démarche à l'heure actuelle. Donc voilà.